We zijn op fietsvakantie. En we weten niet wat er zijn gebeurd. We dachten, we fietsen via Brabant, Sittard, Zuid-Holland. Maar jong, wat is hij los? Dat hij dus geen verteld. We schrikken ons kapot. We kunnen niet fietsen. We kunnen niet fietsen. We kunnen niet fietsen. En daar hebben ze wat beleidje van gemaakt. Oh ja? Ieder wie de fietsje verrekt maar met de fietsje. Je kunt dus ook volgen op Strava. Een team meer. En er is de route ook bekend. De route, ja. We gaan nu naar Sjaar. En dan overnachten we over in de B&B. En morgen na het ontbijt gaan we door. Morgen is het naar Bemelen. Naar Santiago Compostela, of wie heet dat dan? Dat is toch toch, hè? Hier is ook Heringby. Allee.